Maar doe je altijd wel netjes de was en zo? Ja, weet maar eerlijk. Ik doe wel eens de was. Nou, moet ik zeggen, ik ben over het algemeen zo vliegt een grote roofvogel. Eens even kijken. Kijk nou, dit zie je ook niet vaak. Gewoon nog een van mijn hoofd. Maar dit is wel een ouder model. Jammer joh. Goedemorgen, het is maandag. Het feest gaat weer beginnen. Nog één weekje werken en dan heb ik vakantie. En jullie weten als trouwe kijker dat ik een hele leuke baan heb en hoeveel plezier ik heb in mijn baan. Maar het is gewoon even klaar wat mij betreft. En deze week gaan er ook nog eens 3 hele leuke collega's weg. Ja, dat is toch wel bepalend voor de sfeer zoiets. Dus dat vind ik echt heel erg balen. Dus het wordt wel een weekje met gemengde gevoelens. Donderdag is het grote BNFA kerstfeest. Dat is wel heel leuk, daar heb ik erg veel zin in. Hey, goedemorgen. Vandaag heb ik vooral heel veel vergaderingen. Ik moet waarschijnlijk de 100.000 mailtjes inhalen van de afgelopen week. Want ik heb mijn mail helemaal niet geopend, was eerlijk. En ik ben iets eerder opgestaan, want mijn schoonmaakster komt vandaag. Die komt eigenlijk om de week, maar ik zeg er soms af. En soms vergeet ik er af te zeggen, dus uiteindelijk komt ze ongeveer 1 keer per maand. En het is misschien nu wel weer een keertje nodig. Dus. Maar dan vind ik het altijd fijn als ik nog wel even rustig de tijd heb om te eten en koffie te drinken. Klinkt niet echt heel vrolijk en gemotiveerd, hè. Maar ik heb ook gewoon ergens wel weer zin in, hoor. Want het wordt een leuk weekje, wordt een kort weekje. Koffie. Kijk, het ziet er veelbelovend uit. Boompje voor de sfeer. Wat ben ik? Ja, als we nou omdraaien... Nee, grapje, grapje. Oh. Wat lekker. ik heb nooit gerookt, maar ik vind het wel lekker ruiken altijd. Vind je het oprecht lekker ruiken? Ja, ik krijg zin om sigaret. Nee, maar ik vind het meeroken best wel lekker. Heb je ooit zelf één huisje genomen? Ja. Ben je er nog één? Nee. Oh, nee. Dat doen. Nee. Lisa, jij bent mijn stagiaire. Dat klopt. Sinds september. Ben je daar trots op? Ben ik daar trots op? Ja. Zeker, zeker. Ja. Hoe vind jij het? Ja, leuk. Ja? Heel divers. Ik loop dan ook stage bij 3 op reis natuurlijk. Oh ja, dus echt heel afwisselend voor jou. Ja, zeker. Wat vind je het leukste? Ik bedoel niet welk titel, maar wel het leukste om te doen. Filmen en monteren vind ik het leukst. Oh ja. En ik heb al veel van je geleerd natuurlijk. Dat is fijn. Dus het wordt steeds beter. Dus straks jongens, dan zien jullie mij in plaats van... Nee. Wat vind je het stomste? Ik hou niet zo van schrijven. Oh. Tenminste, ik hou er wel van, maar niet 24/7. Wat ga je doen met kerst? Bier drinken met vrienden. Oh, dat klinkt niet heel kerstig. Nee, weet niet. Wij doen nooit echt iets met kerst. Mm. Volgens mij. Haat je kerst? Nee, ik vind kerst juist leuk. Oh. Ik wil juist leuke dingen. Moet je zelf iets organiseren. Ja, maar het komt er nooit van. Oh. Ik ga ook gourmetten met vrienden. Oh, dat is wel leuk. Voor het eerst. Misschien dat ik ook maar moet gaan gourmetten. Ja, dat is meteen kerstig. Ja, toch? Ja. Ja, inderdaad. Oké, okay, nee, dat is een goed plan. Ja, heb je een kerstboom? Nee, dat mag niet. Oh. Nee, dat is echt vervelend. Kun je niet een kerstboompje op je kamer zetten? Ja, dat kan wel eigenlijk. Ja, dat zou kunnen, maar... Ik heb voor het eerst een kerstboom. Dat is echt gezellig. Echt waar? Ja. Ja, ik vind het, als ik bij mensen thuis kom, vind ik het ook altijd hartstikke gezellig als ik dan zo'n kerstboom zie. Maar mijn vader, die houdt er niet zo van. Nou ja, dan gaat het niet door. Nee, toch? Inderdaad. Nee. Mijn schoonmaakster kwam vanmorgen zo mijn huis binnen en zei, oh, kerstboom, wat gezellig. Heb jij een schoonmaakster? Dat yes. Jullie het even weten, hoor. Ja, dat jullie het even weten. Ja, ik kan zelf niet zo goed schoonmaken. Maar weet je hoe naar dat ook is? Het is ook heel naar. Ja. Maar ik ben er ook niet zo goed in. Dus dan doe ik het. Doe ik het met tegenzin. En dan kijk ik naar het resultaat en denk ik, ja. Maar doe je altijd wel netjes de was en zo? Ja, weet maar eerlijk. Ik doe wel eens de was. Hoe vaak is dat? 2 keer per jaar? Iets vaker, maar niet vaak genoeg. Oh ja. En, strijken? Nee, dat doe ik echt nooit. Echt alleen maar als ik echt per se een overhemd aan moet. Oh ja. Dat gestreken moet worden. Ja, ik ben ook echt vet slecht in strijken. Gisteravond was ik nog even wat drinken met een vriendin thuis. Toen zei ik, ja, ik wil morgen deze blouse aan, maar ik moet hem nog strijken. Deze? Ja, deze inderdaad. Oh ja, nou, dat is best goed gelukt. Ja, en toen zei zij, oké. Okay. Oh, ik doe het wel even. Zij heeft het voor me gestreken. Dat zijn goede vrienden. Ja, toch? Echt vet blij mee ook. Ja, ik heb het ook dat ik het gewoon, dan doe ik het wel, maar dan kijk je naar het resultaat en dan is het hetzelfde. Dan denk ik, yeah. Nou, ik moet wel vertellen, meestal breng ze bij mijn oma. Ah, chill. Ja, heel lui ook.
Ik zou ook mijn schoonmaakster kunnen vragen of ze wil strijken. Doet ze dat nog niet? Nee, ik heb nooit bij stilgestaan. Waarom zou je dat niet vragen? Hè? Ja. Ik ga er nu bellen. Ja. Ik ben onderweg naar onze vrienden van de NPO. Nou, moet ik zeggen, ik ben over het algemeen... Zo, vliegt een grote roofvogel. Oeh, flinke buizerd. Maar het voordeel van een stukje wandelen van BNN naar de NPO... is dat het best wel een leuk stukje is door het bos. Nou ja, bos. Het is een soort randbomen langs het mediapark. Alleen jammer dat het nu begint te regenen. Zo, ik ben weer thuis. Het was eigenlijk een beetje een saai dagje, maar ook wel weer op een bepaalde manier een soort intens dagje. Maar dat kwam meer omdat ik mezelf gewoon niet zo goed voelde. Ik heb gewoon niet zo'n hele goede dag. En dan, meestal is mijn werk dan wel een soort aardige afleiding, want dan kun je daar even vol induiken. Maar vandaag lukt het even niet. Maar ja, die dagen zitten er ook tussen. En nu heb ik best wel trek, dus ik ga even naar de supermarkt om iets te eten te halen. Misschien gewoon een soepje of zo, want... Koken zit er geloof ik niet in vandaag. Hey, daar mag je helemaal niet zitten. Zo, het is echt heel slecht. Maar deze avond verloopt even niet zoals ik het had bedacht. Ja, wat een gezellige vlog is dit. Ik liep naar de supermarkt en toen gebeurde van alles. En toen moest ik bellen en heel lang bellen. En toen ging de supermarkt dicht. Dus toen kon ik alleen nog maar naar het tankstation. En dit voor een diepvriespizza vind ik dit best een lekkere pizza. Maar ik heb ook puur soep van de Unox. En dit ziet er heel gezond uit. Ik ben benieuwd of het ook lekker is. Puur soep van de Unox. Is het goor of moet je het gaan scoren? Het is een beetje flauw. Maar ik doe op mijn werk altijd een heel zakje peper en een heel zakje sambal door mijn soep. Oh, mijn camera staat op de peper. Misschien nog een beetje zout. Ik denk soms echt dat mijn smaakpapillen helemaal verpest zijn. Dat ik altijd veel te pittig of te zout of te gekruid eet, waardoor ik alles flauw vind. Eens even kijken. Nou, nu is het wel lekker soepie. Ja, vind jij ook hè? Ik vind hem lekkerder dan zo'n Unox soep uit zo'n pak. Dit smaakt wel echt... Ja, naar, puur naar groenten, zoals je het zelf ook zou maken. Dus je kan het eigenlijk ook gewoon zelf maken natuurlijk. Als je niet zo lui bent als ik. Score! Morgen ga ik weer koken. Het is tijd voor een kijkersvraag. Ik zoek er even eentje op. Die niet altijd ingewikkeld is, want ik ben niet echt in de stemming voor ingewikkelde vragen. Maar ik vind jullie reacties allemaal super leuk om te lezen. Nee, niet allemaal, maar de meeste vind ik echt super leuk. En ook een niet leuke, kritische reactie is echt van harte welkom. En als je een vraag stelt, ga ik die misschien wel beantwoorden. Berno vraagt, waar is je Van Moof? En dan bedoelt hij mijn fiets, mijn zwarte fiets. Ik heb twee fietsen. Mijn Van Moof, die heb ik sinds... half jaar of zo, misschien alweer langer, ik weet het eigenlijk niet. En daarvoor had ik een hele mooie witte Sparta, waar ik nog steeds heel graag op fiets, want ik heb hem niet weggedaan. En soms is het gewoon makkelijker om die mee te nemen dan mijn Van Moof, want mijn Van Moof staat hier binnen, want die moet opladen. Hij is best wel gewild, dus mensen proberen hem ook te stelen. Dat is bijna onmogelijk, maar mensen proberen toch. En zo is bijvoorbeeld mijn slot een keer kapot gegaan. Dus als ik gewoon even naar de supermarkt heen en weer moet, of als ik gewoon even een lekker stukje ga fietsen, dan is het veel fijner om mijn Sparta te nemen. Want dan moet ik nog even flink trappen. En die zet je gewoon even op slot. En bovendien is die heel goed verzekerd. Dus ik hoef gewoon niet heel goed op te letten. Alleen als ik bijvoorbeeld naar mijn werk ga, dan moet ik echt zo flinke heuvel op. Of als ik naar het station ga, kan ik lekker keihard door het dorp fietsen met mijn Van Moof. En dan is het echt ideaal. Maar ik fiets nog net zo lief op mijn Spartaatje. Misschien is dat ook wel goed. Dan verleer ik niet hoe het is om
echt te moeten trappen op een niet-elektrische fiets. En van onder mijn lekker zachte dekentje wil ik deze vlog graag afsluiten met toch iets positiefs. Want volgens mij is het niet zo'n hele vrolijke vlog geworden. Maar ja, die dagen zijn er ook. Wat wel heel leuk was vandaag is om thuis te komen in een schoon huis. Ik ben er super dankbaar voor dat ik een schoonmaakster heb. Dat ik me dat kan veroorloven. Dat ze heel goed haar werk doet. En dat ze ook nog eens hele grappige briefjes schrijft. Waarin ze alles opsomt wat ze heeft schoongemaakt. En dat is dus letterlijk alles hier in huis. En in plaats van dat ze opschrijft, ik heb alles schoongemaakt, joejoe, schrijft ze, maakt ze een opsomming waar het hele huis staat. Dat is echt fantastisch. Daar geniet ik echt heel erg van. En ik geniet ook heel erg van deze lieve kater. Dat zijn dingen waar ik nog steeds gelukkig heel blij van word. Morgen weet ik het even niet. Maar het wordt vast weer leuk. Misschien ben je er weer bij. Kijk maar even.